die mag haar nog hebben. Kom toch eens op! En nog een hollebolle Gijs van Hoog niet slaap. Had de paard erop gegeten! Vervang je nou de Gijs van Hoog? Daar moet ik een foto van gemaakt worden. Dat vind ik gewoon echt schandalig slecht. Even wachten. Gaat gewoon voor ons reten staan, maar klaagt die jongen. Ja, ik klaag, ja. Hij eet maar een half paard, maar hij heeft nog honger. Eet het hele paard dan op. Godverdomme. Niet zoveel. Er zijn kinderen bij. Ik ben negen niet. Mag ik een liedje? Ja, moet je er ook in doen? Nee, daar begint de hoofdletter. Dus een heel paard half, een os en een stier. Een heel paard half is wel erg dik. Ja, daarom. Maar, nee, want dan is het en een half os. En het staat een heel paard half, een os en een stier. En een heel paard half, een os en een stier. Nee. En een half os. Nou, weet je wat? Die moet je supergroot in de Black Moon hangen, zo ergens. Dat is eigenlijk een nieuwe zin, dus... Ja, elke hoofdletter maakt een nieuwe zin. Nederlands grammatica, je leert toch wat in de Efteling. Kijk, jawel, want dit is een kleine letter. Ja. Nou, Kelly, neem afscheid. Yo, Ardo. Laat maar jij komt daar terug om terug te smeken. Neem afscheid van je hond. Ik heb afgekeken.